In het kader van 50 jaar Srevidentie voert Stichting Platform Support Suriname het project Woortu die e Abra uit, een bezinning en viering van onafhankelijkheid door middel van de kracht van het woord. Het project, ondersteund door het Cultuurfonds Nederland en de Taalunie, startte in juli en duurt tot eind november. Naast de eindresultaten, 8 audio- en videoproducties, staat vooral het proces centraal. Een hoogtepunt is het schrijverskamp dat tot 12 oktober duurt. Het brengt dichters samen om te schrijven, te delen en te inspireren tijdens de Week van het Nederlands, zegt Sulile Blinker. Als je woorden gebruikt, dan is het heel belangrijk om ook na te gaan wat voor woorden je gebruikt, bij wie, in welke conversaties, welke discussies. En het belangrijkste is de bezieling van het woord, dus de intentie ervan. Want u loopt sweet korkori naar een woord toe, maar tak naar een woord toe. Dat woord toe kan doen, asan, dat amus doen. Ik ben eigenlijk 2 jaar bezig met het duiken in wat er al is. Want ik noem mezelf woordkunstenaar in deze tijd. Maar heb ik onderzoek gedaan naar wat er al is. Want ik sta op die schouders. Er is een dichterscollectief Kokelampu. Wat doen we nu in deze tijd? Want als je aan menig in Suriname vraagt van ken je gedichten? Heel veel kennen ze niet. En je kan ze niet kwalijk nemen. Weet je waarom? Ze horen het niet. En spoken word is van de sound. Dus waarom niet de verantwoordelijkheid leggen ten woord toe moes abra? Nou, schrijverskamp is een investering in dichterscollectief zelf. We moeten de tijd nemen om dingen goed te doen. En soms is het goed om uit je conglomeraat te gaan. Dus we gaan op buiten. En dan gaan we 3 dagen met elkaar zitten. In sessies waarbij wij eigenlijk onze gedichten gaan verfijnen. En niet alleen qua schrijven, maar qua voordracht. Dus wij nemen de tijd buiten de stad om dat te doen. Het gaat om die scholing. Je moet je tijd nemen, je geest je tijd geven ook om in dat ding te komen. Als je iets zegt, moet je bronvermelding hebben. Je moet je onderzoek hebben gedaan. Ik vind dat als je iets nu schrijft, dan moet je het echt met besef doen. En ik ben dankbaar met de parels die Srinivas heeft achtergelaten, die Trifos heeft achtergelaten, die Dobro heeft achtergelaten, die Johanna heeft achtergelaten. En ik voel de verantwoordelijkheid om dat ook goed te doen. Dus vandaar goed onderzoek doen en in het onderzoek ook veel leren over jezelf. Sulile Blinker, oprichter van Stichting Platform Support Suriname, over het samenbrengen van stemmen van het verleden met die van het heden tijdens Woortu die e Abra. Dit initiatief is te volgen op de sociale mediaplatforms van Stichting Platform Support Suriname en via mediahuizen. De lancering van de video's vindt een paar weken voor Srevidentie plaats en wordt gevolgd door de Srevidentie Puwemaneti op 24 november.